Dankjewel Vincent, Wil. Mikalski, geef even het centje nu wat zien. Oké. Komen veel met Nederlandburen een fantastisch programma brengen. Met dank aan het gemeentebestuur voor het ter beschikking stellen van een staboes, 10 muzikanten en Ille Remke die voor ons vanavond muzikaal die laatste uurtjes kon begeleiden. Zuid en toch goed van doorhoed. Dan worden we ze nog spelen en via de ganse avond tot 12 uur. Totdat het zo hier is het afscheid te nemen van de Veluwse Gastenhoven. Een fantastisch programma. Maar eerst een paar keertjes Route Getoet 2015.
Says you ain't going up and you
Superschoolers naar Hoes met de rode getoet 2015 en een maand straks terug was er nog een mooie sessie door.